Een bijzondere avond, want we hebben vanavond ons verkiezingsprogramma gepresenteerd voor de gemeenteraadsverkiezingen. SGP Papendrecht gaat de verkiezingen in met de slogan Christelijke stem voor Papendrecht. En je kunt het achter me zien, het is een drukke boel vanavond. Er zijn veel leden, veel belangstellenden, mensen die de SGP een warm hart toedragen. Het was een prachtige avond, we waren hier te gast bij het bedrijf van Anton Kaars. Heel mooi bedrijf Grondverzet. Dus we vonden het ontzettend mooi om hier ons programma te presenteren. Want een van onze speerpunten is bloeiende bedrijven. We zijn voor ondernemerschap in Papendrecht. We willen dat stimuleren, we willen ondernemers helpen door minder regels. Inzetten op bereikbaarheid van Papendrecht en van de regio. Dus vandaar dat we hier op deze plek ons verkiezingsprogramma hebben gepresenteerd. Nou, bent u benieuwd naar ons hele programma? Ga dan naar de website papendrecht.sgp.nl om het programma te lezen.